Hallo! Meer van dat iemand enthousiast tegen de camera praat. Ja? Die heb ik gemist. Okay. Ik heb met Ashley en Patrick een video genomen. En ze waren allebei super enthousiast. Lisa, hoe was het in Thailand? Was dat hartstikke leuk. Heb je me gemist? Ja. Na alle vallen en beten van muggen en kwallen was het heel leuk. So, we are back. We zijn weer lekker compleet. Het is zomer, yes. En Lisa die is al op vakantie geweest. En zijn jullie ook op vakantie geweest? En ik ga nog op vakantie, ik ga dinsdag op vakantie, dus dan gaan jullie mij een week missen. Voordat we deze video beginnen, abonneer even op ons kanaal, want dan heb je elke week gewoon een nieuwe video in je inbox. En dan kun je gewoon elke week ons feesten zien. De zomer is natuurlijk heerlijk, maar tijdens deze relaxe momenten maak je ook je grootste blunders mee. Daarom deze video, Girls and Summer Fails. In slaap vallen in de zon. In deze blunder ben ik serieus echt gewoon de beste in. Heerlijk zonnen, dat doen we serieus allemaal in de zomer. Wij ook. Zonnebril op, liggen en lekker bakken maar. Maar soms heb je die zonnebril iets te lang op. Oh my god. Wow. My tan. Oh my god. Nee. Nee. Sunddate. Stranddagjes zijn altijd super leuk. Beetje chillen op het strand, naar mensen kijken, genieten van het zonnetje. Maar dan opeens komt je crush voorbij en dan lig je daar in je bikini. Be cool. Ijsjes, they are yummy en vooral in de zomer. Alleen sommige ijsjes zijn soms lastig te eten, want alles smelt van het horentje af. En ja, dat gaat soms gewoon niet goed. Ongesteldheid komt eraan. Ongesteldheid in de zomer is echt een killing voor ons als dames. Relaxed op het strand liggen is ook niet helemaal het ding om te doen. En witte kleding is al helemaal niet ideaal om te dragen. Tenzij je natuurlijk al die ongesteld problemen op die dag niet hebt en dat je niet ongesteld moet worden. Of toch wel? Ah, wat een heerlijke dag. Je zou ongesteld zijn met deze warme dag. Wanneer word ik eigenlijk weer ongesteld? Even denken. Nee toch? Is het alweer zover? Nee, nee, nee. Wat voor datum is het? Help! Zelfbruiners. We hebben natuurlijk ook altijd de zomer, zoals in Nederland, zoals deze week, dat we gewoon alleen maar regen en bewolking hebben. En dat je dus niet bruin wordt. En daarom smeren meiden altijd zelfbruiner op, wat niet altijd helemaal goed werkt. Heb jij nog een hele grote summer blunder voor ons als verhaal? Laat het me even weten hier beneden in de reacties. Doe een dikke vette duim omhoog als je wilt dat de zon in Nederland gaat schijnen, want dat regelen wij gewoon even voor jullie. Ja, wij zijn best friends met de zon, yo. Vergeet onze laatste video's niet te checken, die staan ook hier beneden onderin. En onze social media kanalen ook in de beschrijving. Alle links in de beschrijving. Dus dit was de video voor deze week. We zien jullie volgende week. Lisa, zie ik jullie volgende week weer met een nieuwe video. Doei! Doei!